at the lake to untie that little rope and cast off against the wake. And the morning's coming now. I can hear you in the breeze. I can feel you in the breeze. And my heart begins to cease. Meeting you there. Ik was hier nog nooit geweest, maar dit is echt Hardenberg op zijn best volgens mij. Wat heb je net gedaan? Gesurfd. Wat is dat? Eigenlijk gewoon een soort van surfen op, op zo'n ding. Alleen ja, dan ga je met zo'n paddle ga je dan nog erbij. Jong en oud met het weer, dat is optimaal paas genieten. Ja. Ja, alle activiteiten die hier ook worden geregeld en heel vermakelijk. Leuk hier. Ja, wat vind je leuk? Er zijn hier wat kanonnen, andere dingen, hè? Muziek en lekker zwemmen en hindernissen. Ja. En het is ook zo'n ronddraaiige ding waar je moet springen per één keer. Ik ben er best wel vaak van afgevallen. Ja. Maar ja, het is hier lekker zwemmen, mooi zonnetje en een fijne tweede paasdag. Sunlight's pouring out like a generous donation to all us broken souls, saying you can start again. The water's like a perfect mirror, undisturbed and unconcerned, with the face that's looking in, and my heart begins to burn, meeting you there. Voorbereidingen voor deze dag? Nou, druk. En ook weer niet. We hebben het lekker met z'n allen gedaan. We zijn natuurlijk vanaf de zomervakantie al bezig met voorbereiden. Elke maand een vergadering. Nou, en iedereen heeft zijn eigen taak, dus dat loopt eigenlijk vanzelf. Is er nog wat speciaals dit jaar? Nou, we hebben dit jaar een zandkastelenwedstrijd. We hebben van tevoren op Facebook geprobeerd te promoten, omdat het zo lekker weer is. Denken we van, nou, maak een zandkasteel en plaats hem op onze Facebookpagina. En dan hebben we aan het eind van de middag misschien wel een winnaar. Now the evening is astir and the sun falls where it's supposed to. The stars are hanging out and I have nowhere to go. The trees have autumn on their breath. Telling stories to the waves, dreaming footsteps on the water, and fearful hearts to say, meeting you there.